alles in de city, kom maar superstar te views voor je spaas. Ja, zij is niet subscribe op die set, jij gaat. Jullie zo maar hem toe op zijn eigen beat. Of je kunt stip en ik dood. Gezicht op die dans van die gamers getrouwd. Kijk je hier naar strand en die bijen zo vol. Wanneer lig je man? Kom je naar gesloten. Zij doen heel man. Wat zijn die naar de straten? Van ik als dan niet kan, die gaan moet ik reload. Dan wil je lekker naar reload. Later le goed dagen love it. Zij go tegen boeties en kjaven. Boeties en tammetin. Boeties uit familie. Zet op jou wat er ringen. Je vang in de moffie getrouw. King of the zang in mijn club ook om kou. Raad je nog poesa broed daar dan douw. Even op nog een mis. Dus kop ik om flow. Zij ze op een jaar stieren. Kom hier op zijn bekkers gebouwen. In die naaien te spierkop drop. En Sabella respond dus ik die drop. Maar als je goed zo pick up beat up. Junior ze poesa maar ken van je scheme. Peter als jou boet daar hoor veel fans. Breng me je sixpack en join is op pains. Die zegt is best. Zij sky wat die fans. Ik moet zo'n nummers met tekst in zie. Zou pick up het toe. Maar wat dat wel Lisa. Zij zien mijn stem boet daar om bakken misa. Ik moet zakken niet point. Amper wie kriza met aan die tijd. Ze zien dat ik reis. Noem je ze draagt de meeste. We boot die ze wijs. Bro Rocky is bang. Ik is de hyper. Elke les lekker voor weg. Maar hij sniper. Wat poesa landela. Ik is een fighter. Gevoel met tanden wanneer ik is een viper. Pussy is bang. Kom in een sniper. Pussy is bang wanneer ik een te hyper. Zo wat een leuk man. KVP. Ja, het is